We zijn dwaande met, wie ben dwaande. Liewe Westra had de Lord of the Rings oorzet in het Friesk. Het eerste deel is er al en die is nu met het derde boek dwaande. En dan vreet ik mij lezers vanzelfs die even met een meisje willen er nog wat later zien stenen of dingen die het wat oors kennen. En dat is echt een heel aardig iets om te doen. Dit is dan de Engelse tekst. En dit is het eerste hoofdstuk, The Departure of Boromir. En dat had de Liewe oorzet als zonder Boromir verder. We zijn thuis bij Ate Griepstra in Boetenpost. Schreeuwer, docent, muzikant en dwarpsdichter van Acht-Karspelen. Hij schreeuwt jeder al een drietal bennenboeken, een jeugdboek en een thriller. Ik zette hij teksten oer voor het Frieske Johnny Cash project. In het Engels is een mooie term jack of all trades. Hè? Dus iemand die wel mij een heel soort ding dwaande had en ik wil in een heel soort ding interesseerd is. Dat omschreeuwt me wel een beetje. Dat is mijn heel soort ding, wil de weerde van injuist en ik wil met dwaande wijzen was. Verleden jaar kwam zijn naaste boek uit, Kruis van de Hollander. Een boek over Grutte Pier, de Kemswetter vrijheidsstrijder uit de 15e eeuw. Van gewone arbeiders en kasteelheren, het kweer is overal. Het boek verschijnt te jaren mijn game en krijgt al heel wat aandacht. In zoverre wie dit wel weer een uitdaging van mij, omdat dat werkje mas mijn historisch materiaal. Hè? Dus het is net zoals fantasy, dat is compleet iets nieuws maken wat er helemaal net jeder weer. Maar dan mas het beziek je mijn historische rand en mijn historische feiten, beziek je toch daar wel wat nieuws van te maken. En omdat het Keppelen is een computerspeeltje, Cross of the Dutchman. En daar zit een heel soort PR omheen. Dus ik had in verhouding met mijn jerdere werk had ik nog wel wat meer aandacht gewoon in de passen. Vliesjes. Bobbedot. Kwestje. Wielst. Kin uterje. Isbad. Skofke. Wargers. Ik ben hier op het Christelijk Gymnasium Beiersnodé. Dat is mijn werkplek. Ik ben hier docent Engels en Fries. Ik hoop dat ze me zien als een gedreven vakman. Ja. Okay. Ja, ik wil goed in mijn vak wezen, maar dus een soort van weten, maar ik een soort oerdragen naar de band. Hij vertelt altijd heel veel over dingen en als je vraagt stelt, legt hij het goed uit en zo. Ik vind hem wel goed op zich. Ja, hij praat wel Fries. Dat is toch belangrijk? Ja, nou ja, hij is wel aardig, maar soms dan is het een beetje moeilijk te begrijpen wat er soms bedoelt. Zeg maar, hij kan best sarcastisch wezen. En is hij een strenge leraar? Nou, soms, want soms, ja, soms. Nou, nee, net echt. Ja, dus ik zet er een beetje opschreeuwen in het Friesk. Ik jou 29 lesuren. Oké, dus het best eigenlijk fulltime wel met squal aan de gang? Ja, dat klopt. Een flink druk bestaan, had je dan nog wat hier toe om te schreeuwen? Jongens, even nog de band op bed lezen, hè? Ja, en in het weekend. Is het een schande? Ja, dat is wel een goede vraag. Want elke creatieveling denkt wel eens van ik wil eens wat minder werkje en wat meer tijd houden om meer creatief te uitreden. En dus dan denk je wel eens van wat ik nou eens een dag of 2 dagen in de week vrij hier. Maar ja, dan moet ik breed op de planken. Hè? Dus koos dus in het Fries, maar is het hetzelfde reden dat ik dus nou Fries les juist? Ja, dat had wel mij wat te krijgen, want het schreeuwen had wel uitlokken dat ik het studeren wil en er beter in worden wil en dat nou ik mij voor de klas tegen. Ja, is het ook iets omdat je op een barricade was voor het Friesk? Nou, weet je, dan soort taalbeweger wijzen en aan de ene kant ben ik dat net, omdat ik wil zijn een versie als mijn grenzers wist weer, dan hier ik misschien een grenzers schreeuwen wil, maar dan hier dat min met mijn taal en mijn gevoelstaal wist. Maar dat maakt al wat nuanceren, want als je zodra je dingen op papier begint te zetten in het Fries en je begint te lezen in te jaar, dan best in die zin ik wel iemand die hem ervoor inspannen wil om het Fries te behouden. Promoot Griepstra zijn boeken dan ook in zijn eigen lessen? Hoe zit dat?
Ja, dat is een dilemma wat ik maar zit. Ja, want ja, ik schreef naar zelf en ik motiveerde mijn leerlingen ook in de eerste klas. Die moet ik 2 boeken van me lezen. En dan krijg je natuurlijk al vrij gauw de vraag van, ja, maar we dan een boek van jou lezen? En dan is het antwoord net nee, maar ik zei er altijd wel bij van, ja, ik keer dat net actief promoten. Ik promote in eerste instantie het werk van orenschreeuwers. Maar als Ben dat weet, het vind ik natuurlijk ook leuk om een boek van haar docent te lezen, naar mij dat. Wat was er al je nog? Wat wil ik al hier nog? Zolang ik inspiratie heb, hoop ik nog een paar mooie boeken produceren te kunnen. Dat vind ik wel heel mooi om te doen. Even stem hoor. Ja, dat is ook wel. Kijk wel voor je. In seizoen is er eigenlijk al een heel soort van uitgaan. Ben ik al heel tevreden wat er al je loskomt. En het ene lokt het ook wel een beetje uit. Hè? De meesten op een gegeven moment weten die wel te vinden van ja, vrij jonge schreeuwer die bij mijn nee soort materiaal komt. Die zou wel schreeuwt van Ben, een beetje zo'n ja, wat fantasy-achtig. En of we bijvoorbeeld een thriller hakken schreeuwen. Dat vind ik wel heel mooi om te doen, om toch echt wel wat spannende boeken te maken. Dus daarmee, ik ga nog wel een paar boeken in de holle zitten dat ik denk van die matten er eigenlijk nog even uit. Vanaf het begin. 1, 2, 3, 4.